Junkie XL staat voor de 39-jarige Tom Holkenborg. Een extreem gedreven workaholic die als muzikant en producer internationaal verneemd is. Tom had jarenlang in Ljouwert wennen en wie ook muzikaal actief. Hij speelde onder andere in de new wave band Weekend at Waikiki en later ook in Nerve. Zijn wilde wennen Tom in Amerika werd hij zijn heel verzinnend met het meidje van muziek voor benamen, games en films. Het is gewoon wel een wereldact op dit moment. Als hij dat organiseren, dan jongerde ik net 100% in, maar 200%. En dat is de meerwaarde heel duidelijk van Tom Holkenborg. Ja, ik denk dat Tom een lichtend voorbeeld is voor iedereen die hier ambities heeft om het te maken, om zo te zeggen. Hij zuigt alles op en hij neemt alles op, inclusief zijn eigen verleden. En dat hoor je nog steeds in de muziek, hoe anders het ogenschijnlijk lijkt. Ik ben altijd iemand die heel erg onrustig is, zeg maar, van nature en altijd ergens anders moet zijn. Dus ik zit dan ergens een bepaalde tijd en dan moet ik weer door naar de volgende plek. En zo verhuisde hij fjouwe Jelien naar Venice, Los Angeles. Just hij zelfs als een nuchtere Nederlander in het Plastic Fantastic LA? Nee, ik ben zeker niet een standaard nuchtere Nederlander, anders was ik ook niet vertrokken. Want het is namelijk heel on-Nederlands om alles achter te laten en gewoon naar een stad als LA te gaan en het proberen daar te maken. Ik had altijd het gevoel in Nederland dat ik er harder voor knokte dan mensen om me heen. En daarom gingen uiteindelijk alle samenwerkingen ook stuk, zeg maar. Met Waikiki en ook met Nerve, dan was ik altijd degene die gewoon harder wilde en meer. En 20 uur per dag eraan werken, weet je wel. Gewoon elke dag, ook in het weekend. En andere mensen zeiden van ja, maar dat kan ik niet, want ik heb een baan of ik heb een gezin. En uiteindelijk zei van oké, maar dan doe ik het gewoon alleen. En dan ging ik weer door. En dat heb ik altijd gehad. En ik voel me muzikaal gezien echt als een vis in de vijver in Amerika. Omdat ik omringd ben door mensen die net zo extreem zijn als ik. En die ook het willen maken. Ik heb ongeveer 5 jaar in Leeuwarden gewoond. En toen ben ik verhuisd naar Groningen. En ik heb echt fantastische tijd gehad in Friesland. Echt waanzinnig leuke mensen ontmoet. Een aantal mensen zijn nog steeds een van mijn beste vrienden. Ik spreek ze nog altijd. En die wonen daar ook nog altijd. Een van die vrienden is Phil Mills. Tom en Phil speelden begin jaren 90 together in de band Nerve. Een band die het industriële metal mixte met Doensburger beats. Tom is vooral heel gedreven en dat zal je van iedereen horen. Hij is echt een workaholic. En hij leeft helemaal voor zijn vak en voor zijn werk. Daarnaast is het wel een heel ontwikkeld persoon, een heel boeiend persoon, maar je ziet hem met name in de studio, daar leeft hij en daar doet hij alles. Dus even op bladzijde 29 zien. Ja, dan krijgen we een hele mooie foto waarschijnlijk waarin ik vreselijk lang haar had. Ja, daar gaan we hoor. Ja, samen met Phil Mills hier deden we met z'n tweeën waren we Nerve. En dat is eigenlijk, hoewel ik Phil Mills al kende, ver voordat ik bij Weekend at Waikiki ging spelen, zijn wij samen, zeg maar, Nerve begonnen nadat ik uit Waikiki ging. En dat was ergens 1990, 91. En we sleepten vrij snel gewoon een wereldplatencontract binnen, wat redelijk bijzonder was voor een Nederlandse band. Dat toeren in die tijd, dat was trouwens net als met Waikiki, dat toeren, dat was echt drama, maar het was ook helemaal te gek.
Een van de grappigste dingen was toen we ooit een hotel probeerden te vinden die al geboekt was in Parijs. En dat stond op een heel onduidelijke fax. En kwamen we bij het hotel aan en dat was echt verschrikkelijk. En we dachten van wat doet onze agent nu weer ons aan? Want het was allemaal asielzoekers, allemaal samengepropt in kleine kamertjes. En het stonk, het was echt verschrikkelijk. En we belden, maar Tom zei van ja, dit is hem, hier moeten we heen. En hij had de fax in zijn hand. En we belden de volgende dag met de agent van wat is dit voor onzin. En hij zei, kijk eens goed op de fax, jullie zitten gewoon in het verkeerde hotel. En toen reden we de volgende dag dus de hoek om en dat was ineens een hele nette buurt. Een prachtig mooi hotel en we hebben helemaal van niks in die hotel geslapen. Forza definitely has some music to drive to, with a custom soundtrack created by famed DJ and producer Junkie XL. Dan maak ik ook een tijdje muziek voor games. Ja. Hoe best is erbij gaan? Nou, ik ben er eigenlijk mee begonnen vanaf de begintijd van Junkie XL. Dus het is zeg maar 95 geweest, 96. Toen ben ik ook begonnen met muziek voor games. En toen ook door al mijn collega's versleten als sell-out en commerciële jongen en noem het allemaal maar op. En nu gaat die hele platenindustrie die gaat, de grond in. En nu staat iedereen in een rij in LA om muziek te maken voor games. Dus het is wel heel grappig. Ja, wat je nu kan met games, dat is echt totaal bizar. Alles is interactief, ook de muziek. Het is een enorme uitdaging om dat te doen. Ik vind het echt fantastisch. En het is ook nog eens een keer dat de afzetmarkt van videogames is zo ongelooflijk hoog. En de aantallen van videogames die verkocht worden zijn zo bizar hoog dat zoveel mensen komen gewoon in één keer in contact met jouw muziek. Dat red je gewoon niet met een plaat. Vind je al meer met die games dan met je eigen muziek? Technisch gezien verdien ik meer geld met videogames. Maar het gaat wel hand in hand met het zijn van artiest. Dus als ik zou stoppen met het uitbrengen van platen, dan zou dat impact hebben op mijn werk in de videogamewereld en de filmwereld. Omdat wat die mensen nou juist te gek vinden, is dat jij een artiest bent van vlees en bloed, die aan de ene kant heel erg staat in de realiteit. Plaatjes uitbrengen, wereldwijd toeren over de hele wereld op festivals en clubs en dat soort dingen. En aan de andere kant woont in LA en heel actief werkt aan videogames en films. Dus als ik zou stoppen met mijn artiestencarrière, zou dat effect hebben een negatief effect hebben op de games en de films. Voor mij is geld belangrijk tot op een level dat de mensen die met mij werken en voor mij werken gewoon betaald kunnen worden. Als ik gewoon mijn huur kan betalen. Een aantal dingen kan doen in het leven die ik fijn vind. En dat is af en toe eens lekker uit eten gaan en een goed wijntje drinken. En dat ik mijn ziektekostenverzekering kan betalen, wat in Amerika van een heel ander level is als de €140 per maand hier in Nederland. En dan is het voor mij allemaal wel prima. Ja, ik vind muziek maken nog steeds het leukste wat er is. En daarnaast voor mij is het koken. Ik hou van 7, 8 gangen gerechten maken, zelf mijn pasta maken en bouillons maken en dat soort dingen. Ik kan echt uren en uren in de keuken staan. Dus als ik op een gegeven moment muziek maken niet meer leuk vind, dan ga ik gewoon iets met koken doen, een restaurant beginnen of ergens een kok worden of zo. Dus ik ben heel flexibel en op dit moment vind ik muziek maken nog leuk en ik denk dat het voorlopig nog wel even zo blijft. Als meer Sjen was door Junkie XL, kun Sjen op internet, wat een volslijne interview met Tom Holkenborg zit van nou op de onderstaande website.